Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat medici een zaak hebben verloren. En dat gaat over de zaak die 6 medisch specialisten hadden aangespannen. En de rechter heeft nu bepaald dat zij geen gelijk hebben. Dat is zeg maar kort gezegd de uitslag van de zaak. Meerdere ochtendkranten, waaronder de Extra, schrijven er vandaag over. Omdat het om 6 specialisten gaat die nu in loondienst zijn voor het CMC. En ze willen zelfstandig aan de slag. Maar volgens de rechter was er helemaal geen sprake van dwang toen ze in 2012 in dienst traden bij het ziekenhuis. Dus is er nu geen reden dat ze daar weer uit kunnen stappen en zelfstandig aan de slag kunnen gaan. De rechter heeft hun eisen aangehoord en gezegd dat ze gewoon moeten blijven waar ze nu zitten. Verschillende ondernemers voor de rechter. Dat heeft te maken met het beleid van de overheid om te zorgen dat ondernemers die grote achterstanden hebben bij het betalen van belastingen zich daarvoor moeten verantwoorden. In de afgelopen periode zijn er verschillende ondernemers voor de rechter gekomen die hun betalingsverplichtingen niet waren nagekomen. En dan hebben we het over kledingzaken, meubelwinkels, nagelsalons, restaurants, autoverhuurbedrijven, kapsalons, elektronica en andere winkels. Deze mensen hebben tussen 2018 en 2024 geen belastingen betaald. En personen die meer dan 100.000 gulden aan openstaande belastingen hebben, die riskeerden 3 maanden gevangenisstraf. Wie meer dan 1 miljoen aan belastingen open heeft staan, kan 4 maanden celstraf krijgen. Veel mensen leggen tegen de rechter uit dat er andere omstandigheden zijn, ziekte, verlies van dierbaren, dat soort zaken die ertoe hebben geleid dat ze geen belasting kunnen betalen. Maar het Openbaar Ministerie wil dat het belangrijk is, dat duidelijk is dat iedereen belasting betaalt. Codet is goed voorbereid. Anthony Codet komt terug in het parlement. Dat is gisteren besloten toen hij tegen de kiesraad aangaf dat hij openstaat om de openstaande statenzetel van Miguelangelo Lo Martinez in te nemen. Die neemt daar tijdelijk afstand van. Die is momenteel zit hij vast vanwege een onderzoek naar drugshandel en witwassen van geld. Anthony Codet zegt dat hij goed voorbereid is en dat hij klaar is om weer het parlement in te gaan. Er is een brief gestuurd aan de Staten. Dan wordt gekeken of alle papieren in orde zijn. En dan kan hij binnenkort bij de gouverneur de eed afleggen en zitting nemen in het parlement. Zelf kijkt hij uit naar de begrotingsbehandelingen aan het eind van de maand, waarvoor hij zich al aan het voorbereiden is. Dan zijn er zorgen over sportveld Scherpenheuvel. Jongeren die er in de buurt vaak gebruik maken van de sportveld al daar. Die hebben nu gezien dat er werkzaamheden zijn die er misschien kunnen leiden dat het sportveld niet meer gebruikt kan worden. De Extra heeft geprobeerd meer duidelijkheid te krijgen. Er zijn ontwikkelingsplannen, maar wat die zich precies inhouden, dat is niet duidelijk. De sportliefhebbers in Scherpenheuvel zelf hopen dat het sportveld gewoon blijft bestaan. Meer nieuws uit Scherpenheuvel. Het is een beetje klein nieuws, maar toch opmerkelijk. Want vorige week hebben onbekenden een zitbank langs de kant van de weg neergezet. Namen niet de moeite om het naar de vuilstortplaats te brengen. En buurtbewoners zijn boos over de keren dat er steeds vuil langs de kant van de weg wordt gegooid. En de zitbank is niet meer. Die is in de brand gestoken door buurtbewoners die zeggen: als het niet opgeruimd wordt, steken we het in de brand. Dan een mooie overwinning voor Curaçao. Gisteren won Curaçao met 4-1 van St. Lucia. En daarmee gaan we naar de Gold Cup 2025 in Amerika. Het was een duidelijke overwinning, 4-1. En vrijdag was het ook al 5-0 tegen Saint-Martin geworden. Dus bondscoach Dick Advocaat is tevreden. In de afgelopen 6 wedstrijden verzamelde Curaçao 13 punten. We gaan naar de Gold Cup in 2025 en een promotie in de hoogste divisie van de Nations League. Dat wordt nu League A. Bussen voor buurtbewoners uit Bandabau en Extra samen met Correnden en ook Taber Tours hebben ervoor gezorgd dat mensen van een heel Curaçao naar de wedstrijden konden gaan. U ziet op de beelden dat veel mensen er ook gebruik van maakten. Er waren eerder al kaartjes uitgedeeld. Maar vanuit Bandabau, Otrabanda en Fuik gingen veel mensen naar de wedstrijd. Dus dat was mooi om te zien. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen in Sint Maarten, want daar was afgelopen zondag veel regenval. Dat heeft tot veel overlast geleid, maar ook heel veel troep op straat. En er is nu een Heavy Rainfall Clean-up georganiseerd. Die vond gisteren plaats. En daarmee is Sint Maarten zeker de wegen die overstroomd waren met alle gevolgen van dien weer wat schoner geworden. Het was een gezamenlijke actie om te zorgen dat Sint Maarten in één klap weer veel schoner eruit ziet. Dan blijven we in Sint Maarten, want er is een akkoord getekend voor de fase 2 van de gevangenis Aldaar. En dat is een hele belangrijke stap, zo zegt de minister van Justitie Linden Louis. De eerste fase vond plaats begin 2023. Nu gaat dus de tweede fase in. En dat is een gezamenlijke investering van Sint Maarten en het Nederlandse ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties van $52 miljoen. Om te zorgen dat de gevangenis op Sint Maarten verbeterd wordt. Zoals gezegd, de minister is er blij mee en zei dat er de afgelopen 4 jaar hard gewerkt is om ervoor te zorgen dat deze fase in kan gaan. Dan gaan we naar een interview met Monique Hogerwerf. Zij is van DUO, die zijn verantwoordelijk voor het geven van studiefinanciering aan studenten in Nederland. Dus ook de Caribische studenten die daar naartoe gaan. 2 keer per jaar komt DUO hier naar de eilanden en nu zijn ze er weer. Wat betekent dat mensen die vragen hebben makkelijk langs kunnen gaan naar het tijdelijke kantoor van DUO. En ze waren ook aanwezig bij de studie- en beroepenmarkt. Monique Hogerwerf legt uit. Monique Hogerwerf van DUO, jullie zijn weer op Curaçao. Dat is altijd goed nieuws. Jullie waren ook aanwezig bij de Studie- en Career Fair. Hoe is dat gegaan? Ja, dat is heel goed verlopen. We hebben het voor het eerst samen met hogescholen gedaan. Die hebben zich verenigd en komen ook naar Curaçao op die beurs. En we hebben samen voorlichting gegeven met 2 studenten die afkomstig zijn van Curaçao en nu in Nederland studeren. Die dan echt antwoord kunnen geven op vragen van studenten. Precies, hoe is het leven in Nederland? Ja, want vanuit DUO is dan het verhaal over de studiefinanciering verteld. En tussendoor hebben die studenten hun eigen ervaringen verteld en tips gegeven aan de aankomende studenten die in Nederland willen gaan studeren, maar ook aan de ouders. Was er veel belangstelling voor? Ja, ik denk dat we in totaal zo 350 mensen dat die aanwezig waren bij de voorlichting. Mooi. Dus dat is echt heel mooi. En daarnaast natuurlijk ook veel mensen die langsgekomen zijn bij de stand die wij op de beurs hadden. Goed zo. DUO komt elk voorjaar en najaar naar de eilanden om vragen direct te beantwoorden. Dat is een mooie service, dat mensen vinden het soms moeilijk om via internet vragen te stellen. Ja. Jullie zijn er nu weer. Deze afgelopen dagen was het dan bij de Studie- en Career Fair. Maar de hele week kunnen mensen nog langskomen als ze vragen hebben. Ja, dat klopt. We hebben weer een tijdelijk servicekantoor. Het is gevestigd aan de Schalloweg 81A deze keer. En de openingstijden daarvoor staan op onze website bezoekantillen.nl. duo.nl/bezoekantillen. Daar staan de openingstijden. We zijn op dinsdag en donderdagavond ook 's avonds open, zodat ook mensen 's avonds nog bij ons langs kunnen komen. Mensen kunnen voor alle informatie, maar deze keer kom je ook met een boodschap dat het voor mensen die DUO al
hebben, dus de studie al achter de rug hebben, dat het misschien verstandig is in sommige gevallen om een nieuwe berekening van de studieschuld te laten doen. Dat klopt. Leg eens uit. Ja, nou, mensen die in Nederland gestudeerd hebben en studieschuld moeten terugbetalen, maar nu weer op Curaçao wonen, die kunnen ook aan ons hun inkomen doorgeven. En op basis daarvan kunnen we dan berekenen hoeveel ze per maand daadwerkelijk zouden kunnen terugbetalen. En dan zijn ze natuurlijk bang dat ze meer moeten gaan betalen. Ja, dat is nooit het geval. Wij berekenen wat ze kunnen uitbetalen en dat kan nooit hoger worden dan op basis van de studieschuld al is vastgesteld. Alleen wordt daar veel te weinig gebruik van gemaakt. We hebben nu ongeveer 20%, iets meer dan 20% van de oud-studenten die moeten terugbetalen, maken gebruik van die mogelijkheid. En dan zie je dat meer dan de helft daarvan, die dat dus wel gedaan heeft, het inkomen heeft doorgegeven, meer dan de helft daarvan hoeft gewoon niets terug te betalen, omdat het inkomen daarvoor te laag is volgens onze berekening. Dus het is een hele interessante mogelijkheid om dat wel te doen. Alleen mensen moeten dan wel zelfs hun inkomen doorgeven aan DUO. En daarmee is het goed om te weten dat mensen contact kunnen opnemen om te kijken of het bedrag dat betaald moet worden verlaagd kan worden. We eindigen met een bericht van Venezuela, want de Venezolaanse regering beschuldigt de oppositie van aanvallen op oliefaciliteiten. De Venezolaanse regering heeft gisteren gemeld dat haar olieindustrie vorige week te maken heeft gehad met 3 aanvallen. De regering gaf de oppositieleider Maria Corina Machado en voormalig Navy SEAL-lid Erik Prince de schuld. Volgens de vicepresident van Venezuela vonden de 2 aanvallen plaats op installaties van het staatsoliebedrijf PDVSA. Een in het oosten van het land en een bij de grootste raffinaderij van Venezuela in het westen. Volgens Venezuela moeten ze zich wapenen tegen terroristische aanvallen. En ze noemden een bericht op sociale media van Erik Prince, waarin hij sprak over een explosie in het gasdistributiecomplex in Monagas. En ze noemen hem een terrorist. We houden het voor u in de gaten en zijn morgen weer terug met meer nieuws. Het allerbeste, tot ziens, dag.